Dit is weer een nieuwe Drophoed, de in de Limburgse kleine taal gesproken podcast, waar het Limburggevoel centraal staat. Presentatie is in hang van het Limburgs weermeidje en druppel. 15 mei 2026 en ik begin dan meteen. Lang zal ze leven, lang zal ze leven, lang zal ze leven in de gloria, in de gloria, in de gloria. Leef nu, het Limburgs weermeidje is jarig en ze zit hier bij me en ze straalt. Ja, de eeuwige jeugd heb ze, hè? Nou, kom op. misschien het cupje, maar het lichaam niet. De mag er zijn. Proficiat. Dankjewel. En hoe heet die gedichtje dan over? Ook over feest een beetje. Ja? Dan shit maar eens los en laat het niet langer in spanning. Het seizoen is weer begoos. Festivals, braderieën, schutterieën. Om Marget aan uw uit te wieën. Marketenses met een mensch, met beer en woos. Kooplu met nieuwe visternullen. Ja, die weten dich vaak wel het geld uit de tas te lullen. En niet te vergeten honderden vrijwilligers die helpen bij Pinkpop achter de tap. Met andere woord, genoeg te doen, dus gang lekker op stap. Ja, inderdaad. En ja, het is inderdaad overal. Ja, ik heb zo eens zitten kijken, maar dan denk je van, mijn god, Limburg staat op de kop. Er is echt immer wat te doen. Van ijzer tot de molkerij. Ja. Het is ongelooflijk. Maar goed, het is natuurlijk ook de tijd van het jaar met veel vrijdag en lang weekenden. Ja, dan moet natuurlijk ook het te doen zijn om de lui te amuseren. Om er lekker op uit te gaan. Ja, dat klopt. Prachtig gedichtje. En dan zeg ik ook van, dan laat de harmonie maar komen. Wie ik nog jong was en op school zat, weet ik al heel veel van muziek. En zich dan iemand huurde spelen, dan was ik blij en voelt me griep. En dat is altijd zo gebleven. Ik vind muziek nog altijd veel. Kom binnen stad een harmonie om, dan zeg ik tegen iedereen. Daar komt de harmonie, kom erachteraan. Luister naar de grote bombardant. En de fluiten huursten boven alle truiten. Daar komt de harmonie, kom erachteraan. De trompetten klinken met z'n schoen. Ik wou dat ik met kost doen. Ik heb viool willen gaan spelen, maar ik had toch geen onlik vuur. Het bleef bij iemand in aan kratsen. Mijn man die zat niet aan de deur. Een tijdje lang heb ik gezongen, want ik was bij het kinderhoek. Ik zong van iedereen het schoonste. Geloof ik maar, want dat is hoe. En hoe ik goed ben, zing ik daar kunt de harmonie. Kom erachteraan. Luister naar de grote babbelaar. En de fluiten huursten boven alle truiten. Daar kunt de harmonie.
komt de harmonie. Ja, daar hebben ze al het blauw in Kerkrade. Daar hebben ze het oor, of de WMC. Het WMC zit er ook aan te komen, hè. Dat is ook allemaal van alles en nog. Showbands, bluesmuziek, kan ze gek niet bedenken. En inderdaad de korpsen van de Chaterie, hè? Ja, de Chaterie, dat komt voor natuurlijk bij dat Limburggevoel. Ja, maar deze keer gaat het niet over de Chaterie. Oh. Want ik heb een beetje de P ingehad de laatste dagen, want het weer zat niet met. En dus ging ik eventjes over dingen denken in het Limburgs, waar ze een beetje over kan schoeben. Schoeben? Ja. En dan moest ze denken aan uitspraken als, die hebben een schroef los. Of, loop maar naar de kloten. Oké. Zo gek weer? Zo gek wie een shop? Ja. Of mijn mam zag immer, maar jong, gang fietsen. Hank Vetsen, ja. Of, soppen te op. Ja, bekijk het dicht. Ja. En dat hebben we juist nog gezien. Die had een plank voor de kop. Een plank voor de kop. Lek me je maas. Ja. Die sport niet. Du maakst mich te pisslau. Ik vreet een bassem op. Als het morgen weer regent. Die komt mich de naas uit. De regen. Daar heb ik de naas van vol. Oké. Of, daar vallen mich de schoon van uit. Ja. En, of ze woorslus. Ja, zo gaat. Want daar veeg ik mich de voeten af. Dat zijn dan, ja. Dan kan ik een beetje lekker grauwelen in het Limburg zijn, een plat. Ja. Daar veeg ik de voeten af. En zo droog wie dikke schrond. en dat ik niet leuk vind, dat is een paardappel. Ja. Ja, is dat een paardappel? Ja. Een knuppel in. Ja. Ja. Oké. Maar daar heb ik gewoon zin in de laatste dagen, want het is natuurlijk vooral woensdag met bakken uit de hemel gevallen. Ja. En ik ga er geen zin in en dan ga ik eens lekker op zijn plat schoeben. Ja. En ik denk dat ze niet de enige best geweest die over het weer het liggen schoeben, hè. Daarom. Ja, kijk, aan als weermeidje mag ze dan ook lekker met schoeben. Ja. Goed. Heb ze wel een leuk leedje. Ik ga eens kijken of ik een leedje. Ik denk wel dat we dan richting dat Chaterie gebeuren gaan. Want dan zeg je maar, nee, het geschoten is altijd mis, hè. Ah. Ja? Dan komen ze. Nee, het geschoten is altijd mis. De opgeschoren troubadours. Ik heb de kast van de duivel gespekt, met zijn demonen gedanst. De engel op mij zou wel laten huilen en gek, genoeg hij ziet totaal geen schijn van kans. Zo vlug en goud me wel een ruilen, want ik heb al lang genoeg met Lucie gechant. Heb ik niet geschoten, dus ik altijd mis. Dus ik maak zo'n chip alsof ik goed wist. En het is straks pas dat ik me graag bekend met dit vertellen dat ik nooit een gekske waag. Ik spreid mijn vleugels, heb de wind weer met. De schepperijntjes in de raaf. Vandaag niks meer dat tegen zit. Ik ga met geinen in conclaaf. Herinneringen neem ze heel die leven met. Want fysieke dure dingen is geen plaats in die graaf. En heb ik niet geschoten, dus ik altijd mis. Dus ik maak zo'n chip alsof ik goed wist. En het is straks pas dat ik me graag bekend met dit vertellen dat ik nooit een gekske waag.
geschoten, dat is altijd mis. Niet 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 geschoten, dat is altijd. Niet geschoten is altijd mis, wordt dat van de opgeschoren troubadours. Die begonnen ze ook, van je hebt de kaas van de duivel gespek, met demonische dans. Ook zeggen, hè. Allemaal van die woorden, hè. Maar eigenlijk op de verjaardag moest ze toch niet meer soepen doen. Nee, nu vandaag is het hopelijk de laatste dag met zo'n weer. Ja, maar daar komen we straks op. Ja, dat komen we straks Ik op. denk ook dat inderdaad dat soepen gedaan is, want we gaan inderdaad richting het beter weer. Maar dat later. En nu gaan we eens kijken wat er allemaal te doen is. Zo wie je zag in de intro. Er is veel te doen. Namelijk 2 bondsfeesten van chatterieën. Ja, die trappen het seizoen af nu, hè, de 17e mei. Ja, 17 mei, dan begint het al in Spoorberg. Daar is al een grote bond. Want dat zijn dan verschillende bonden, zeg maar, die dat dan organiseren. En ene bond is dan bijvoorbeeld de bond van waar ook Spoorberg onder in zit. En Klummen zit er ook in. En die trappen 17 mei af met een bondsfeest. En tegelijkertijd is er ook van een andere bond een bondsfeest. En wel in Spekhey. Dat is bij Kerkroo. Ah, En daar is natuurlijk ook van alles te blijven. Volgens mij zit daar de bond van Wermend ook in. Of Ja. de chatterie van Wermend. Zit en meer dan op. hoop ik dat de afslag daar bij Roda Stadion wel op die dorpen is. Dat kan mama goed, die chatten. Oh, alles komt goed. Hey, dat bieleman van Wermend, hij walt zich daar wel doorheen. Ah, de hippie. Huppie. Maar in ieder geval, dus er zijn al shuttersfeesten. Daar kunnen ze gaan kijken, want die hebben natuurlijk ook allemaal wedstrijden. En natuurlijk een prachtige stoet. Wat ook een stoet is in Remuin. En wel de stadsprocessie. Oh, dat is leuk. 17 mei in Remuin. Dan is de stadsprocessie prachtig om te zien. Echt een mooie, sowieso eigenlijk met de achtergrond van Remuin weet ze al dat het een succes is. Ja. Huh? Dan kent ze ook nog de Herf Shane Band en Jack Munro en de Amazing Laserbeams. Openluchttheater in Brunsum. Die stonden op de plank. En dat is de 16e, als ik me niet vergis, om 8 uur. Kermis. Kermis is het gans weekend in het Nederlands-Limburgse Bocholt. Dan kent ze naar de kermis, maar tegelijkertijd ook over de Puil in Rijkem. Ah, dat is het. Daar is hetzelfde weekend, komend weekend is daar ook kermis. Dus eigenlijk, ja, overal wordt tegelijkertijd van alles gedaan. Ja. Maar jullie hebben ook allemaal vrij. De meeste hebben vrij. Jullie die in de zorg werken en andere hulpverleners en weet ik wat. Ja, dat zijn van die 24-uursberoepen, hè, die moeten helaas door. Maar eigenlijk genoeg te doen voor iedereen. Dan heb ik een heel leuk evenementje gevonden. En dat is namelijk in IJsselstein. Ah. Dat is stokkerracen. Oh, De- dat is leuk. De peeldrivers, die organiseren dat. En hoe denkt zich natuurlijk, dat is zo'n grote omgeboede wagen, hè. Nee, normaal niet, hè. Stokkar, Dat is net een auto met nimmer veel erop en eraan. dat klopt. En dan zal ik je nog eens vertellen. Deze auto is heel klein. Want dat is namelijk een radiografische. Dat is maar, hey, Europees kampioenschap, hè. Europees kampioenschap, 17 maart in IJsselstein bij de Peeldrivers. Kan ze gewoon kijken, dat is het werkelijk te doen. Dan gaan we ook eventjes een sprong maken naar het volgende weekend. Want dan is in Hasselt in de theaterzaal, dat is de Kunstnacht. En dat is ook een prachtig gebeuren, want er wordt namelijk heel veel toneel.
gebracht. Kunst en toneel. Dan kent ze ook de blues. De blues is een peer. En dat is een alom festival. En dat is gewoon mega goed. En voor de bluesliefhebbers kent ze dus 22, 23, 24 mei kent ze terecht een peer. En dan blikken we heel even vooruit, want er moest namelijk kaarten bestellen. Want binnenkort gaat het gebeuren. In Schenne, Kasteel Terborg. Daar is door toneelvereniging Voor het Voetlicht van Put de voorstelling over de bokkeriers. De kop in de kelder. Heb je een hele spannende foto gezien van de waarzegster. Verklapt nog maar niks. Maar het is in ieder geval eventjes een verroetloper. Want de lui moeten kaarten bestellen. En dat hele gebeuren is van 4 tot en met 14 juni. Aha. Dus ben op die erbij en dan missen niks. En dan nog het voor de jeugd. Ja, ik ken ook ouderen, dat maakt niet uit op vandaag. Maar wil ze altijd op een hele leuke locatie trouwen, dan kent ze naar Landgoed Overstehof in Landgraaf. Daar is een open dag om de trouwlocatie te kijken. En dat is echt zo, wie ze dat wel eens bij Married at First Sight zus. Zo een mooi buitenlocatie met een boog met bloemen. Oh, zo romantisch. Ja, maar Married at First Sight, heb ze daar een aflevering van bekeken? Ja, dat gaat niet goed. Oh, dat gaat niet altijd goed, hè? Als de locatie maar schoon is, hè? Ja, dan zijn er al die knappen aan afbied gezicht, ja. Ja. Nee, maar die mensen die daar naartoe gaan, zullen zich al langer kennen. En die zullen ook samen het erover eens zijn van, ja, daar gaan we trouwen of dat gaan we doen. Ja, leuk. Ja, zeker. Ik En wil er is een, ook nog een wandelgroep met dementie. Oh, Dat is in de Hoog-Anstel in Kerkrade. Het zorgcentrum, die organiseren dat vaker. oké. En wanneer is Dus dat? die is nu vanmorgen, dus ja, dat hoort ze dan misschien te laat. Maar iemand die dat leuk vindt, houdt dat eens in de gaten, want die organiseren dat vaker. Zorgcentrum Hoog-Anstel Kerkrade. Oké. Nou, fantastisch. Ik ga de beste shut-ins voorop zetten. En dat wordt gezongen door Joep Rademacher. De beste shut van de ganse schutterie ligt in de gut met de halve slieterie. Bent hij niet dronk, dan wordt het geen shut. Nu ligt er Harry vuur mirakel in de gut. De beste shut van de ganse schutterie ligt in de gut met de halve slieterie. Bent hij niet dronk, dan wordt het geen shut. Nu ligt er Harry vuur mirakel in de gut. Der Harry is der beste shut van ganse schutterie. De teekter is de schoonste plaats, de enke ummerbie. Hij drinkt zoveel als hij mij kan, dan huurt hij nog niet op. En bent hij dan op heen maar geet, dan lukt hij op de kop. De beste shut van de ganse schutterie ligt in de gut met de halve slieterie. Bent hij niet dronk, dan wordt het geen shut. Nu ligt er Harry vuur mirakel in de gut. De beste shut van de ganse schutterie ligt in de gut met de halve slieterie. Bent hij niet dronk, dan wordt het geen shut. Nu ligt er Harry vuur mirakel in de gut. Der Harry hou een meidje en dat wordt een trouwerie. Natuurlijk wordt er feest gemaakt met gans de schutterie. Het s'avonds wordt der Harry weg, het vrouwke keek zo door. En wie men boete kieken rond, toen zongen ze in koor. De beste shut van de ganse schutterie ligt in de gut met de halve slieterie. Bent hij niet dronk, dan wordt het geen shut. Nu ligt er Harry vuur mirakel in de gut. De beste
beste shut van de ganse shutterie. Lik in de gut met de halve slieterie. Bent hij niet dronk, dan wordt het geen shut. Nu ligt er Harry voor mirakel in de gut. Ze kregen ook een kindje en dat jongske dronk maar nee. Der Harry zegt mijn liefste vrouw, wat hebben toch geleefd. Ik duw hem in de shutterie, dan komt het voor mekaar. Het jongske wordt genouder, pap, dat klonk misschien gaat de beste shut van de ganse shutterie. Lik in de gut met de halve slieterie. Bent hij niet dronk, dan wordt het geen shut. Nu ligt er Harry voor mirakel in de gut. De beste shut van de ganse shutterie. Lik in de gut met de halve slieterie. Bent hij niet dronk, dan wordt het geen shut. Nu ligt er Harry voor mirakel in de gut. Nu ligt er Harry voor mirakel in de gut. Super. De beste shut van de ganse shutterie. En ja, dan gaan we wel naar een dorpje in Limburg. Wat eigenlijk wel heel veel te maken gaat krijgen met de shutterie, toch? Ja, want zoals je weet, het grootste feest der schutterijen is natuurlijk het OLS. OLS, en dat is dit jaar in Melick. Melick. En daar gaat het dus over, hè. Een dorpje in Limburg, aan de rechterkant van de Roer. 3700 inwoners, bij Herkenbosch en Sint-Odiliënberg. Het vult onder de gemeente Roerdalen. Een belangrijke weg die via Melick loopt, door de Romeinen aangelegd, is de weg naar Heerlen. Dat wist je niet, hè? Nee, dat wist ik niet. En Melick wordt ooit van Brabant. Dat wordt net ook met IJzen, hè? Ja. Zo. En daarna wordt het van het hertogdom Sint-Gulik. En daarna, van 1816, is het pas van Limburg geworden. Het is natuurlijk bij uitstek een forense dorp van Remeun. En wat is er nu te zien in Melick, behalve dat OLS, hè? Een Schwankerk, een kerkhofkapel, een Mariakapel. Tonnendenhof is een boerderie met een landgoed. Villa Roosendaal, een voormalige jeneverstokerie. Een watermolen, die pas weer in 1999 herboed is, want die wordt door de oorlog beschadigd. Het ligt nabij de IJzeren Rijn, hè? Dat is dat treinspoor wat er eigenlijk nooit is gekomen, Ja. wat niet af is. En wat is er zo al te doen in en om Melick? Een hele leuke speeltuin aan de rand van Remeun, Kitsenberg. Oh, ja. Daar is ook altijd van alles te doen, rondom muziek en van alles. Ja. Die pakken dat immer groot aan. Het Roerstreekmuseum. En wat ik leuk vond, dat is ook wel aan de grens van Remeun, maar ik wist niet van het bestaan, een kruiswegpark. En er waren eigenlijk immer beetje godsdienstachtige activiteiten georganiseerd. Maar ja, het is ook wel heel mooi, want bijvoorbeeld op het najaar wordt er een heel mooi bloementapijt gemaakt in dat park. Sowieso zijn dan de kruisgang van Jezus uitgebeeld in een soort Lourdesachtige grotten. Mm-hmm. Dus ja, het is wel eens een heel leuk park om eens te wandelen. Want ja, ik ben er zelf altijd sowieso een voorstander van. Gaat kijken en wandelen, want dan heb ik niet in de gaten dat ik ben aan het bewegen en ondertussen heb ik toch bijvoorbeeld 5 kilometer gelopen. Ja.
sowieso zijn er hele mooie wandelroutes. Route U zijn wel 10 routes te vinden in de omgeving van Melik. Dus, en de meeste starten bij uitspanning de Meulenberg. Daar kreeg ze vast een lekker pilsje. Dat zou best. Maar als ik dat zo hoor, 3700 inwoners, dus een kleine gemeenschap, maar die heel veel voor elkaar doen door. Dus er is volgens mij een bruisend verenigingsleven. Ja, want ja, dat OLS, dat vergt ook veel van zo'n dorpje, hè? Ja. Maar ja, ze doen dat toch wel, hè? Nou, Want de wet wie dat geit, hè, dat kom ik daar ook nog op, maar de wat heerst over het dorp, hè, vaak de burgemeester, die moet wel zeggen, veel gaan dat als Melik doen. Ja. Nou, Dus, ik denk dat het een heel fijn gebeuren is toch dadelijk. Ja. Een prachtig dorpje. En als ik het natuurlijk heb over dat dorpje en het OLS, dan kom ik natuurlijk bij het wel onbekende liedje van de Chantaler. Schutterfeest bij ons in dorp. Ja, gezellig op mijn verjaardag. Jazeker, we gaan naar Melik. Schutten geeft 8 over. Weer. Links. Om. Voorwaarts. Ars. Ieder jaar in de zomertijd is het bij ons in het dorp zo wiet. Van de wijn in de wind, iedereen is zo blij wie je kent. Ja, dat geeft een reusachtig feest, en dat de stemming stiegen leert. Kom maar met ons, en de schut en het gaat los. Schut de feest bij ons in Pearl. Wij schiet u de vogel af, trots terug iedereen zijn dag. Dit is een ware praat. Schut de feest bij ons in Pearl. Wij zal strak de koning zijn. Ieder meisje denkt voor zich, kus de koning mij. Odradi, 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 ieder jaar het bevier het geluk, want dan komen de schutten terug. Voor iedere rake klaar, wordt de butje beer getaald. En als de laatste schut dan klinkt, en de vogel een stuk verspringt, jong dan wordt je lach, gedanst de ganse nacht. Schut de feest bij ons in Pearl. Wij schiet u de vogel af, trots terug iedereen zijn draag. Het is een ware vraag. Schut de feest bij ons in Pearl. Wij zal strak de koning zijn. Ieder meisje denkt voor zich, kus de koning mij. Odradi, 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 odradi.
Geer luistert naar Drobhoed, de podcast. Niet te chic, niet te strak, gewoon goed gezelschap. Het Shuttersfeest bij ons in het dorp wordt. En met dat Shuttersfeest kom ik natuurlijk aan bij Limburg Lach. En daar heb ik dit keer weer een buurt gevonden van Ger Franke. Ger Franke ook wel te herkennen, want hij heeft een beetje de stem van Pierre Knoops. Ja. Good old Pierre Knoops en Ger Franke mag hem ook nadoen. Daar heeft er ook de stem voor. En dan krijg je toch dat stukje nostalgie van Pierre Knoops nog even terug. Maar Ger, daar heeft het ook over het Shutters gebeuren. Oh. Ja, weliswaar verkleed als Shutterskoningin. Oh, gezellig. Maar, laat ik verrassen, want het is weer een geweldige buurt. En we gaan nog niet langer laten wachten, want het is tijd voor te lachen. De beer van mij, daar komt geen groot woord uit de mond, want hij kalt door een aas. Komt er een toes van het koningschete, de jasram onder de mayonaise. 3 frikadellen in de benetes. Toen zit er Gerda. Ik moet je het vertellen. De volgende week zondag moeten we naar het OLS in Dilse Stockholm. Want ik heb mijn koning geschoten om een versleten vogel. Bij Chutterie Sint al de gundig niks. In Herle-Zuid. Want in Noord hebben ze er geen. Oh, en toen brak de zondag aan van het OLS, hè. En heet was het, hè. Bloot en bloot heet. Want net voordat we je vertrekken, toen ben je nog 2 knieën aan of ze in de diepvries mochten. Nou zeg, en we komen in Dilse Stockholm op dat OLS-trein. Beer en ik daar kijken hoe wij eens moesten opstellen. Toen waren we ze bieleman kwijt. En midden in de gang riepen ze het om. Attentie, attentie. Vanuit de federatietent wil degene die in de bieleman kwijtgeraakt is, deze uit de ballenbak komen halen. En de bericht. Punt. Kijk, en wij hebben start nummer 111. En die Chutterie vuurrood van Grote Brogel. Ja, groot. Die horen maar met 4 man. Want ik hoorde de koning nog zeggen tegen de voorzitter. Het werd tijd dat we ze een kogelvanger aanschaffen. Anders hoor je ineens maar over. Kijk, en Beer en ik waren gezien dat de koning van Grote Brogel maar 1 been had. Toen zei Beer, hoe heb ze dat dan overgehouden? Overgehouden, zit er overgehouden, ik kom meteen tekort. Alleen zitten we hadden in een dikke anaal koning schieten. Onder het motto, kom schieten, tref je vrienden. Nou zeg, we stellen ons op voor de optocht. Toen zei Beer, Gerda, ik ben eens benieuwd wie dat loopt met de koning met dat 1 been. Daar had je het nog niet gezegd of ze riepen naar de lom. Attentie, attentie. Vanuit de federatietent wil de voorzitter van het schutterij van Grote Brogel de koning komen oprapen. Ze hebben hem op het verkeerde been gezet. En de berichtpunt. Kijk, en toen moesten wij vertrekken. Toen zei Beer,
Gerda. De kebab van in de bus. Die begint te werken. Ik wil naar de eipot. Laat me te laat. Die wil al dunner. Nou zeg, en net voor het défilé trap ik toch met een hakkenschoen in een putje neven de weg. Blijf mij de putdeksel eraan hangen. Want we wonen nog geen 10 meter weer of de stinkerlijnen van de gemeente voor de rioolheffing. Toen zit Ber, Gerda. De putdeksel die begint te stinken. Wij kregen regen. Daar had je het nog niet gezegd of er kwam een storm bijeen. Kijk, en een koning en koningin van grote brogelveugels, die stingen met 3 benen tot aan de knieën in het water. Maar bij en ik niet. Want bij ons kon het water zo weglopen bij mij in de Nou zeg, en net voor het défilé roept de commandant hoofd naar rechts. Nou zeg, Ber en ik, we houden de kop naar rechts. Toen kregen we nog een enorm applaus. Toen hebben we van gekkigheid nog een 3-dubbele salto gemaakt. Toen vlogen Ber nog die 3 frikadellen uit de tas. Rolde die alle 3 bij mij in de putdeksel. Want er kwam nog zo'n Belg heen. Die graatte zich troet. Toen zei Ber, die zijn toch niet meer te eten. Juist wel, zei er, het zijn nog frikadellen speciaal. Nou zeg, en toen moeten wij wel niet gehoord hebben dat de commandant heeft geroepen hoofdfront. Toen zaten Ber en ik 3 straten verder midden in de bloemenbak. Nou zeg, wij schraveloos te uit. Gelukkig kwam er de ene heen. Toen zei Ber, best ik bekendje? Oh wel, zei er, ik ben heel bekend hier. Zouden wij dan met tegen op een foto mogen? Nou zeg Ber en ik terug in een mars naar de OLS-trein. Toen zijn we nog 6 schutterieën voorbij gelopen. Wij kwamen door te riepen zo om. Attentie, attentie. Aan onze Nederlandse vrienden en vriendinnen. Aan schutterij Sint-Aldegundig niks. Uit hele Zuid. Want in Noord hebben ze nog steeds geen. Wil de koningin zich gaan klaarmaken achter in de tent? Nou zeg ik met Ber naar de wei voor de keuring. Loopt de keurmeester een keer of 10 rond om me heen. Ik zeg, moest ik het van mij? Nee, zegt er, hoeft ik aan de voorkant zien niet. Ja, maar zegt er, du kunt mij zo bekend voor, maar ik kan dich niet toesbrengen. Ja, zegt Ber, dat hoeft nog niet. We zijn met de bus. Meisje, zei de keurmeester, je hebt zo'n prachtig kleed aan. Kent ze niet een tipje van een sluier oplichten hoe ze dat van gemaakt hebt? Nou zeg ik trek en die poes. Boah, zegt de keurmeester, wat heb ze witte been? Ja, zegt Ber, dat is loopgips. Tikt de keurmeester mij achter op een showers. Toen zei er, meisje, zei er, als ze niet zo'n vettige plek in de kleed had gehad, dan had ze de eerste prijs gehad met witlof. Ja, zei Ber, de eerste shirt hing altijd in de gardine. Ja, zei Ber, waar gaat het om? Ja, ik zeg, daar gaat het om. En we moesten nog kavelen tegen die van Grote Brogel. En de koning van Grote Brogel ging neven ons onder de boom met 1 been. Aan de andere kant had hij zijn barkruk eronder gezet.
Ik zeg tegen Beer, doe mix op dat bultje. En dan regel ik dat wel. Nou zegt de Beer, de mix op dat roltje. Op dat bultje, ik loop naar de scheetboom van Grote Brogel. Bleef ik met de putdeksel achter die barkrug hangen. En met in de gang weer ik. Attentie, attentie. Vanuit de federatietent wil de voorzitter van schutterij van Grote Brogel de koning uit de put komen halen. En de bericht. Kom maar. Ja mensen, namens Beer. Het speel ik schoon, ik speel een keer. Al speelt jij een bescheiden rolke. Het ware geluk zit in een bulke. En wil je dat eens richtig raken, moet je nog vlot nog herder maken. Want 3 keer richten en 1 keer paf, gaat dit geweldige buitencup nooit vanaf. Alaf, ik dank u. Prachtige buurt van Gert Franke. En wat dan ook wel eens opvalt, is dat die schutterieën die zo'n OLS organiseren, dat die ook wel eens een liedje maken. Ja. En dat hebben ze in Born gedaan en dat hebben ze ook gedaan in Heidse, vorig jaar. Ah. Vorig jaar in Heidse hebben ze Samen Adem. Daar hebben ze een liedje gemaakt. En dat gaan we natuurlijk niet onthouden in deze aflevering van Droboet, de podcast. Hier komen ze vanuit Heidse, het OLS 2024, met het liedje Samen Adem. De buks ligt op Alekpool, als ik de trekker overal. En iedereen kijkt naar de bulkensrek. Wem schlieft je een druim vooral, want wij willen allemaal niks missen. En dan terug die jonge weg. Maar nu eens naar de tent met alle vrienden. Daar drinken wij nog heel het kavelruin. Want weer en geniet, wij gaan samen adem. Dit missen we niet, samen adem. Show ons de honger, dra met alle man. OLS en Heidse, feest is het plan. Breng af je tent, zing met de lied. Ons weer en geniet. De achteropschut kijkt nog eens en weet dat ze niet missen kind. Als kan ze deur die achter dicht kijkt staan. Vanaf dat ze als kind begint, op zich met ze oort zeggen kind. We hebben hem, laat gaan. Maar nu eerst naar de tent met alle vrienden. Dan drinken wij nog heel het kavelruin. Want weer en geniet, wij gaan samen adem. Dit missen wij niet, samen adem. De show was de honger, dra met alle man. OLS en Heidse, feesten is het plan. Breng af je tent, zing met het lied. Proost, weer en geniet. Samen hoor je bij dit feest en eren. Kom naar de tent, wij gaan het leven vieren. Proost, weer en geniet. Wij gaan samen adem. Dit missen we niet, samen adem. De show was de honger, dra met alle man. OLS en Heidse, feest. Ja, dat was lekker melig, hè. Ja. Dat deuntje heb je al een paar keer gehoord nu, hè. Ja. En dat is van de afvaller, hè. Ja. Dat is van de afvaller. Als ze dadelijk door dat shutters, door dat OLS gaan luisteren op de radio, en de shut weer in een mis, hè, dan krijg je dat deuntje, hè. Ja. Dat is zo lekker melig, hè. Maar we zijn vandaag ook melig, hè. Ja. Ja, zeker. Dat krijgen ze van dat weer, hè. Dan hebben ze het veel lege tijd. Ja, maar ja, het is vandaag, wauw, dit is verjaardag. Dus, Ja. we zijn nog een beetje gas aan het geven, hè. Want Ja. we willen dadelijk wel wat erop moeten. Gewoon lekker jatsen, hè.
Ah, Ja, laat me ja. verrassen, ik laat me verrassen. Ja, ik verras dich zeker. De Vaanhoed. Ja, De Vaanhoed. dat gaat natuurlijk ook over het shutters gebeuren. Oh, daar word ik eens van achteroverleunen. Nou, sowieso zijn er dus bonsfeesten. Wacht, ik ben even de achterop shut. Ja, Vertel dich maar. er zijn bonsfeesten en daar heb ik weet niet hoeveel bonden. Juliana uit Noord-Limburg, Eendracht, in Borren, Echt, Weert, Bergendal, Sint-Gerardus, Amsterrade, Maas en Kempen, in België natuurlijk ook, Lommelse Schutterschilden, Midden-Limburg, Schuttersbond, Roermond en omstreken. Ja, er zijn er nog veel meer, want het hield niet op. Kijk eens op de site wijschutterij.nl. En dit jaar is er feest in Spouwbeek, zoals we zeiden. Ja. In Kerkrooy. Spekkei. Ja, Spekkei. Spekkei. In Heel. In Limburg. In Aal. In Baarlo. In Belveld. Het Sadelaaf is dit jaar in Obbig. En het Oalas, zoals we juist besproken hebben, is dit jaar in Melik. Ja. Nou, dan een beetje over wie dat ineen zit allemaal. Dat hebben ze inderdaad, zoals Steeg al zei, toen best de achterop zit. Maar daar hebben ze natuurlijk functies in die groepen lopen. Kent Steeg ook al een functie? Ja, Bieleman. Ja, Dat maakt de weg vrij, hè? Dat maakt de weg vrij vroeger. ja. Voor de shutten, dus zus wie, ja, de Bieleman. En dan hebben ze natuurlijk een beurtjesdraaier. Dat is vaak een kindje wat ja, zich ook later wilt aansluiten. We hebben toevallig les een oud collega van de getroffen die al jaren actief is geweest in de shutterie. Hè? Ja, klopt. Nu een stapje achteruit gedaan heeft, maar wel in zo'n bond een functie heeft gekregen. En dan hebben we het over die nieuwe generatie. De jonge aanwinst, hè, van ja, het moet toch een stand blijven. Hè. Dus juist in de stoet al iedereen ouder waren. Maar er moet ook een jong generatie komen. En dan zag hij eigenlijk, wauw, gelukkig zien ze het in de familie. Van ja, opa, bij de shutterie en dit en dat. En dan vinden ze het toch wel spannend en leuk om daar met te gaan. Ja, En zo krijg je toch eigenlijk vanuit die familieverbintenis dat er het jonge aanwinst is. Hè. En misschien hebben die vriendjes en die zeggen ook van, oh, dat vind je ook leuk, gewoon op de shutterie. ja. Ja, is toch leuk? Ja, en dan beginnen als zeker. beurtjes dragen en dan, ja, misschien gaat gaan trommelen of zo gaat het. Ja, het lijkt natuurlijk ook eraan inderdaad wie dat dorp gedragen wordt. Hè. Ja. Als ze dat dorp denk ik goed neerzet en genoeg organiseert en het aantrekkelijk maakt voor de jeugd. Misschien zelfs scholen bezoeken. Tegenwoordig wat wel heel leuk is natuurlijk het kinderoorlog. Ja, dat is genieten. Ja, Dat dus is wat, genieten. zo betrekt ze ook kinderen erbij, maar misschien er toch een paar van blijven hangen. En we hebben dat toen gezien daar in, hoe was dat daar? Even Doenraden. Ja, ergens. Maar ze liepen echt in de maat, hè. Ja, en ook die pakjes, prachtig. Zelf gemaakt. De kinderen met de ouders, ja, echt geweldig. En Prachtig. creatief, helmen van ummers en ik heb van alles gezien. en een mattenklopper als geweer, ik heb van alles gezien. Over die functies, wat hebben we nog meer? Een marketanster. Ja, die heeft de drank en het eten bezig, hè. Ja, zoals ik al in dat gedichtje benoemde, hè? Want die moesten natuurlijk zorgen dat die soldaten vroeger te eten houden tot ze weer koesten strijden. Hè? Ja. Dus dan heb ze een bieleman, oh dat zei Stig al, Ja. sorry. Muzikanten en ja, daar hebben ze dus divisies in. Bij zo'n bonfeest dat ze ook voor een jury spelen. Ja.
En daar zijn dus divisies in. Eigenlijk hetzelfde wie in voetbal. Hè? 1, 2, 3. Ja. Hè? En zo is dat met dat trommelen of dat truiten, is dat ook zo. Dus de hebben ze natuurlijk door het scheten, krijgen ze uiteindelijk een koning. De koning. Soms zit er een koningin bezig. Maar wie werkt dat nu met dat scheten? Hè? Er hebben ze drietallen en zestallen. Drietallen is de jeugd. En het volwassen drietal is vaak als een grote partij of een grote club hebt. Ja, die anderen willen ook scheten. Dan maken ze er nog een drietal van eigenlijk de rest wat niet in de zestallen zit. Oh, zo. Want de wedstrijd, het kavelen, zoals ze dat noemen, hè, dat gaat natuurlijk heel vaak toch met die zestallen. Hè. En dan moesten dus de bulkens afscheten. En weet je in welke volgorde dat is? Van boven honger, toch? Ja, dat zou ze denken, hè. Dat zo moet, hè. Ja. Maar er zit nog een ander regeltje aan vast. Oh, vertel. Want eerst moet het van boete naar binnen. En dan inderdaad de tweede stap van boven naar onder. Dus het begint rechts Ja? boven. Ja? De schuif naar links. En dan gaat ze naar onder. Ah, oké. En dan begint ze weer aan de volgende rieken. Maar wie zit het dan met dat vogel? De vogel, als dat wordt gemaakt, hè, en ja, de vogel hangt ook vast met druitjes aan die bulkens. En ja, Stekjes. ja. Ja. En dan moesten dat afscheten. Op een gegeven moment begint dat natuurlijk te wiebelen. Ja, en dan is het ook een beetje geluk hebben. Ook natuurlijk wel zenuwen onder controle houden. De wijntje. De wijntje is soms super spannend, want dan en het is ook zo, dat de buks vast heeft en dat onder de buks en hij vult, ook al is het door de wijntje, dat is koning. Want dat weet ik ook al, uit ervaring, dat heb ik ook al metgemaakt, dat zo wordt. Niet geschoten, toch koning. Ja, niet geschoten, Toch- is altijd mis. Toch zwanger. Maar ja, dat is natuurlijk altijd heel spannend. Wat we juist zagen, als tegen de laatste rondjes zitten. Sowieso, het OLS, hè, dat is einde juni ergens. Maar de spannendste dag is de week daarna het zaterdag. Want dat scheten is nooit op tijd klaar. Want Nee, dat ze weet ik. moeten stoppen als de duister Dat invult. duurste. Ja. En ja, immer is dat nog de tweede zaterdag, hè? En dan in de loop van de middag, dan gebeurt het daar. Wij wint het OLS. En dan- Maar en van... dan de platte kar op, hè. Ja, de platte kar op. Maar, dus van die laatste 10 of die laatste 5 komt dus ook de burgemeester of een vervanger, hè, de loco-burgemeester of zo. In elk geval één stem mag beslissen of de gemeente daar aan mee wilt werken om dat OLS in hun gemeente of dorp te organiseren. Want er moet ook geld natuurlijk vanuit de gemeente dan draaien, zo. want zo'n vereniging kent dat niet alleen dragen. Nee, dat klopt. Maar de burgemeester moet gewoon de beurs trekken en niet moeilijk doen, hè. Nee, maar het is ook wel eens zo geweest dat ze het niet wouden. Ja, dat kent. Dus ja, maar in elk geval, behalve dus dat scheten, is er ook nog een exercitiewedstrijd, hè. Oh, En dan wordt hebben dus, ze ook nog oude en nieuwe. Oh, Ja, dus dan moest ze echt langs die jury paraderen, hè. En dan ook echt de hoofd zo, nou, de kant van de jury, hè. rechts, Ja. voorwaarts, mars. Over de schouder, weer. En zo gaat het, hè. Naar rechts, richting. Rechts, richten. Ja, zo ongeveer. Zo Eenmaal gaat het. hoofddeksel naar links. Ja, ik weet het nog wel een beetje. Ingeruk. Ja, één kruk, mars. En dan allemaal naar de tap. Loop naar de top. Ja. Nou,
Ja, dat is het. Zo'n beetje in grote lijnen, hè? Nou, ik vind het wel heel interessant. Ja. En ik denk ook dat we, dat is misschien toch wel eens de moeite waard om dan eens even met een andere blik naar te gaan kijken. Hè? Ja, Kijk, en de meesten gaan naar de stoet kijken. Maar als je inderdaad, wat ze zei, in meerdere divisies dan wedstrijden hebt, is het mooi om op zo'n veldje dat eens te gaan bekijken. Want daar staan die juryleden en die wordt dat beoordeeld. En dan zie je ook die verschillen. Hè? Want ja, niet ieder exercitie gaat natuurlijk vloeiend. En als daar ook goed op getraind is, ja, dan krijg je toch wel het neusje van de zalm te zien. ja, hè? en ook de jurken en zo van de koningin, de marketdansers los, de marketdanser in groepen. Alles wordt beoordeeld. Ja. En ook niet te vergeten, die lui zijn er het ganse jaar met bezig. Ja, zeker. Dus, En ik ken in Stein een mevrouw, die is ook al vaker koningin geweest. Die maakt zelfs haar eigen kleed. nou, Ja, dat is toch geweldig? ja zeker. En als Het ze is- dan nog prijs maakt, hè, dan heb Ja. ze natuurlijk helemaal, Ja. dan heb ze echt, dan heb ze raak geschoten. Ja. Hè? Nou, een leedje. Ja, natuurlijk. Gewoon weer een liedje doen van het OLS-lied. En dat is gemaakt tijdens het OLS. Raak hem te gooi in rooi. En dat doen de Moorshofpaatzangers. Dan gaan we doen een luisteren. Nou, mondjewerk is het nou zo wit, is het voor het OLS weer tijd. Voor het schuttersterrein wordt het omdraait zijn de hectare gronden gezet. Kilometers buizen liggen al lang, al weken zijn ze aan de gang. Laat maar komen, wij zijn er heel verklooien voor de schoonste dag van het jaar. Komt allemaal weer naar het OLS, raakt je hem te gooien rooi. Dat wordt gegarandeerd een succes, raakt je hem te gooien rooi. De sfeer, die spanning en de romantiek, dat ieder OLS steeds boeit. Beleef je op een oe, want dat wordt uniek, raakt je hem te gooien rooi. La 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la. De strootgevechtjes, stoeprecht gelakt, hield John vingers in de roet bedacht. Alle heufjes gereikt, alle schoen versierd, verrast een optocht langs paradeert. De zon die boven aan de hemel stijgt, het lekker met alsof ze het wijdt. Het stumt iedereen weer vreselijk blij, dat is niet te missen, komt je erbij. Komt allemaal weer naar een OLS, raakt je hem te gooien rooi. Dat wordt gegarandeerd een succes, raakt je hem te gooien rooi. De sfeer, die spanning en de romantiek, dat ieder OLS steeds boeit. Beleef je op een oe, want dat wordt uniek, raakt je hem te gooien rooi. La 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la. Maakt niet uit, een klein of grote schutterie, ze spelen ieder partij. Al goed Belgisch, door missen wij er geen, het is weer een hongerij. Door bij massaal geweldig zo'n publiek, het is zeker dat wordt kei chic. Om de dag ga je nog weer om, dan moet je bij zijn Limburg kom. Komt allemaal weer naar het OLS, raakt je hem te gooien rooi. Dat wordt gegarandeerd een succes, raakt je hem te gooien rooi.
De sfeer, die spanning en de romantiek, dat de OLS steeds boeit. Beleeft je op Pernoe, want het wordt uniek. Raakt je hem te gooien, rooi. Beleeft je op Pernoe, want het wordt uniek. Raakt je hem te gooien, rooi. La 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 la. Die shutters dan ook goed weer met die bondsfeesten. Dat gaan we nu horen van het Limburgs weermeidje. En dan heet het voornamelijk bliet het dreug en is er niet te veel wind, denk ik. Hè? Ja. Maar ja, met opbouwen hebben ze sowieso geen geluk, want vandaag is het niet schoon, morgen wordt het niet zo schoon. De wind gaat nog wel, dat is windkracht 9 of 9 kilometer per uur moet ik zo zeggen. Wow, dat is niks. Nee, dat vult het wel met, we zijn wel erger gewend dit seizoen. Het voordeel is dat het zondag wel gedroger is als vandaag en morgen, maar wie zaterdag liet het zonke zich een beetje zien en dat is zondag weer niet. Het is zondag wel zwaar bewolkt. Maar ja, we hebben vroeger zelf ook in de pakken gelopen. Misschien is dat niet verkeerd, want de zon op die warme pakken, dat is niet altijd even prettig. Nee, dat klopt. Als het maar droog is en als het maar niet te warm is. Hè. Nee, maar zondag is het dus 30% kans op regen. Dus. Temperatuurtje. Oh, de temperatuur is 15 graden. 15. Nou, ze niet te zweten in het pak. Nee. En dan gaan we naar maandag en dinsdag. Maandag ietsjes beter. Een 19 graden ongeveer. Dinsdag weer eventjes minder. 16 graden en toch wel zo nu en dan een regen. En dan 20 mei, 21 mei, 22 mei. Die zon gaat slapen, de dag is voorbij. Nee, de temperaturen waren echt leuk vanaf woensdag. 20, 21, 22... 26, 25. Er is niks met de soepen, hè? Niks met de soepen. Er komt wel af en toe gaat regen en af en toe komt de wijnschat meer opzetten. Maar wie als de regen dan komt, is de wijntje ook weer perfect, want dat drijft dat ook sneller weg. Ja. Dus, en dat liep zo tot 26 mei ongeveer goed te gaan. En dan krijgt het weer even een dipje. Ja, en donderdag de 28e zijn we er natuurlijk weer. En dan vertel ik weer wie het dan weer gaat met de laatste dagen van mei en begin juni. Donderdag of vrijdag? Ja, oké. Vrijdag. Maar tot donderdag is dit weer. Ja, goed. Ja, ik ben ook helemaal de weg kwijt. Maar maakt niks goed. Dus het Pinkpop weekend, dat wordt wel een redelijk weekendje. Ik weet niet wanneer dat Pinkpop precies is deze keer. Weet ik gewoon niet. Maakt niet goed. Het wordt goed weer. Dat is heel lekker bijlig, hè? Ja. We moeten het in de verjaardag gaan vieren. Ja. Gewoon afsluiten. Ja. Ja, dadelijk nog G. Reinders met blaasmuziek. Dus kan ze nog een uur naar luisteren. G, dat drukken door, maar gaat langer. Hè. Blaasmuziek. Maar we gaan afschieten. We gaan de taart aansnijden. Ja. En dan zeggen we... Hebben we verrast? Dan luistert je vast. De volgende keer weer. Naar onze nieuwe podcast. Happy birthday! To you. Ik had al 2 meisjes gezien met achterop allebei een saxofoon. Witte blouse, blauwe box met geel biezen en pas gepoetste schoen. Naar buiten het dorp hoorde ik het geratteketet
van een trompet. Genoeg gewaaierd, hier drinken verschet. En de eerste straat droog het van wie het weg en ik dacht verrek, hier trekt nog geen mijn zondagse soep. En het lege truit van die trombones trok oost naar voren over de stoep. Bij de kerk waren natuurlijk weer 2 cafés en een plein. En hij speelde een fanfare heel fijn, bluesmuziek. Op een schone zondagmorgen, bluesmuziek. Blues mij omver, met toeters en bellen, vrouw vertellen. Zondagmorgen bluesmuziek, blues me griek. Geef me een bloosbas voor het stevig fundament. Geef me schuiven en saxen voor de moeren van deze muziektent. Het vergulde koperdak weer door de bugels en trompetten gemaakt. En dan hoor ze bluesmuziek op een schone zondagmorgen. Bluesmuziek, blues mij omver, met toeters en bellen, een schoon vrouw vertellen. Zondagmorgen bluesmuziek, blues